De nachtzoen. Deze schrijver heeft een hekel aan het donker. Het donker, dat moeten we bestrijden met licht, zegt hij. Gelukkig heeft zijn kleindochter het begrepen. Een tweede nachtzoen van Karel Eijkman. Wat voelt u als het donker wordt buiten? Ik ben niet zo iemand die het donker mooi vindt en dan opeens diepe gedachten krijgt en zo. Ik vind eigenlijk dat je een hekel hoort te hebben aan het donker. Er zijn mensen die in het leven erg van het donker houden. Van, oh, het stelt toch allemaal niks voor. En let maar niet op mij. Doe het licht maar uit. Er is toch niks te zien. Waarom zou je het licht aandoen als er niks te zien valt? Dat is een gedichtje van Bob Dylan. Ik blijf liever in het donker. Het donker moet wel? Je bestrijden met licht en zo. En dat begint al. Ik was heel trots op mijn kleindochter. Die is door mijn dochter, haar moeder, betrapt terwijl ze 's nachts in bed met een zaklantaarn lag te lezen. Oh. Kijk, dat zo is. Hoort het, dat, zo u. Hoort het. Trotse opa. Dat is, en daarom heb ik voor haar deze gemaakt. Donker is bang zijn. Donker is eng. Duik weg onder je dekbed. Verstop je in het hol van je nest. Vergeet de rest. Verschuil je. Klamp je vast aan je zaklamp. Je hou vast in de nacht. Donker is wel bang zijn. Donker is wel eng. Maar blijf niet onder je dekbed. Houd je niet vast aan je zaklantaarn. Kom tevoorschijn. Laat maar schijnen. Kom erop tegen de duisternis. Jouw licht kan het donker aan. Laat zien dat je er bent. Je hebt geen lamp, je bent een lamp. Het is hetzelfde, maar dan voor volwassenen. Licht dat wil ingaan tegen donkere nachten, tegen duistere machten, de morgen breekt aan. Toen de zon aan de slag kon, ging het donker verdwijnen, mocht de aarde verschijnen. Dat begon met de zon. Laat dan je licht gaan, als een zucht van verlichting. Het geeft je weer richting aan je bestaan. Kijk dan en zie maar. Maak het licht levend. Word zelf lichtgevend voor jezelf en elkaar.